Hallo allemaal, welkom bij de eerste aflevering van TV Teach. TV Teach is een educatief tv-programma voor de jeugd. We hebben 3 rubrieken. Boekclub voor kinderen, webschool waarin we je laten zien welke websites je kunt gebruiken om je huiswerk goed te maken. En Studies and Pros waarin professionals aan het woord komen over hun studieloopbaan. Dus ga nergens heen, blijf zitten waar je zit en wacht op Bocinha. TV Teach, wacht op Bocinha. TV Teach, wacht op Bocinha. Bookclub. Webschool. Studies and Pros. Vandaag gaan we kijken welke boeken de kinderen uit gaan kiezen voor de boekclub. Hebben jullie er zin in? Ja! Kom, laten we gaan! En welk boek hebben jullie uitgekozen? Zo'n Sjokke weet raad. Mag ik eens kijken? Zo, dat is een mooi plaatje. Ik zal eens kijken waar het boekje over gaat. Zo'n Sjokke weet raad is het eerste kinderboek van Sjaak Teunissen, nadat eerder van zijn hand de romans Tranen om de Ara en Eilandzigeuner verschenen. Zo'n Sjokke weet raad speelt zich af in de Arubaanse dierenwereld, waarbij de uil Zo'n Sjokke de in nood verkerende dieren helpt met het oplossen van hun problemen. Hartstikke goed. Gaan we nu kijken wat de andere kinderen hebben uitgekozen. En, hebben jullie een boek uitgekozen? Ja. Ja? En jongens, jullie ook? Ja. Oké, welk boek hebben jullie uitgekozen? Kelly Klomp. Oh, mag ik eens zien? Kelly Klomp, een boek geschreven door Denise de Jong Request. Dan is het een boek dat in het papiament is, toch? Of niet? Ook in het Nederlands. Ook in het Nederlands. Laten we eens kijken. Inderdaad, de ene pagina is papiament en de andere pagina is Nederlands. Waar gaat het boek over? In Kelly krijgt Klompen leren kinderen wat goede omgangsvormen zijn in verschillende situaties. Nou, dat klinkt wel goed, hè? En wat hebben jullie uitgekozen, jongens? Toen Indianen op Aruba woonden. Oké, mag ik eens kijken? Toen Indianen op Aruba woonden. Een boek dat geschreven is en uitgebracht is door UNOCA. In samenwerking met het Nationaal Archeologisch Museum van Aruba. Met tekst van Ad Versteeg, van Aad Versteeg. Nou, dat ziet er heel interessant uit. Ja, hartstikke leuke keuze. Nou, wat een fantastische keuze. Jullie hebben gekozen voor Zo'n Sjokke weet raad van Sjaak Teunissen. Kelly Klomp van Denise de Jong Request. En voor dit boekje Toen Indianen op Aruba woonden, uitgebracht door UNOCA. Hebben jullie het echt leuk gevonden? Ja! Oké dan. Wil je ook op tv meedoen aan de boekquiz? Stuur dan een e-mail naar info@tv-teach.com of bel 690 0099. TV Teach, wacht op Bocinha. TV Teach, wacht op Bocinha.